Yo mensen, hier zijn we dan. Oh, is dat bier? Oh nee, dat vind ik niks. Tijd voor echte stoere mannen drink. Blikje wiel op de grond. Koekoek. Maar Dynasty vraagt. Als je kan kiezen tussen hockeyen met Zeefuik en bingo spelen met Klaasie met wie kut vraagt. Rax Games vraagt wie is je favoriete FIFA speler? De Mees heeft deze vraag al beantwoord. Thanks. Kevin Dekker vraagt wat ik later wil worden. En... wat staat er nou? Oh, ik wil vast en zeker een... wit? DutchPlayer01 vraagt of ik FIFA coins krijg of dat ik ze koop. Kut auto, flikker op man. Het antwoord is allebei. Fatality. Hopeloos kanaal vraagt of dat ik maagd ben. Ik zweer het, ik zou dat serieus niet weten. Waar kun je dat zoeken? Waar vind je dat? Even kijken hoor. Ik ben geboren op 29 mei. Oh, ik ben tweelingen. Mijn sterrenbeeld is tweelingen. Dus geen maag. Mascotta God. Vraagt, zegt, doe een salto en eet een banaan. Dat is niet eens een vraag, dat is gewoon een bevel. Dat ga ik nooit van mijn leven doen, maar flikker op. 3, 2, 1. Nam. Godverdamme. Hij is een verloren. Waar is mijn banaan? Haal een prank uit bij je broertje. Weet je nog? Ik ga jou in de maling nemen. Weet je wat ik ga doen? Als jij het niet ziet, gooi ik gauw een tafelvoetballetje tegen jou. Vind je dat goed? Nee. Doei. Ik ga dus, als hij het niet door heeft, zo'n hard tafelvoetballetje tegen zijn kop gooien. Moet je opletten. Nee. Oh, dat had ik echt niet moeten doen, joh. Oké, zodat ik verder ruzie kan krijgen met de kinderbescherming. Ik was de camera aan het testen en toen gooi ik toevallig die bal tegen zijn hoofd. Per ongeluk, jongens. Per ongeluk. Ik kon er niks aan doen. Easy's kut. Ik dacht dat hij rustig was, joh. Easy Skills vraagt wie mijn kapper is. Dat kan er maar één zijn. Dat is meneer Spaghetti. Bas Jury Muller vraagt of ik aan mijn moeder wil vragen waarom ik Mattie heet. Nu zit je te koekeloeren, jongen. Ik heet geen Mattie, maar ik heet Mattie As. Dat zag de beste biel uit. Oh, mijn batterie is leeg. Mattie, wat is je raarste droom ooit? Dat is dat ik YouTube famous werd. Is FIFA de enige spel die je speelt? Nee. Ja, eigenlijk wel. Dat is het enige spel wat ik op dit moment speel. Al een jaar lang eigenlijk. Mattie, waarom ben je zo lekker? Nou, dat ga ik je vertellen. Elke dag wat bier over je wang. Je t'aime. Oh, gadver, dit is naar. Wat doe je nou? En je huid... zou minder rimpels hebben. Dave van Leeuwen vraagt wat de sterke punten van Verhoek zijn. Nou, dat kan ik je wel even uitleggen als je het wil. Als hij dan, laten we zeggen, zo opkomt langs de zijkant. Hij krijgt de bal in zijn, hij heeft hem in de diepte. Dan heeft hij zo die bal en dan loopt hij iets door. En dan gaat hij naar de zijkant. En als hij dan voor is... Ik heb schoenmaat 36. Doe een 5-star skill move met één bal. Is goed, hier doe ik de akka. En als we dan toch bezig zijn, de Around the World... Geur ze wat uit mijn liezen. En nu dan toch bezig zijn. En nu we dan toch bezig zijn, kan ik gelijk dat blikje maar even van een randje afschieten. Welk blikje? Dit blikje. Zie je hem hier staan, hè? En nog een keer, hè? En nog een keer. Het publiek wordt gek. Luca Middelkoop wil weten of ik nog op school zit en wat voor niveau ik doe. Dat ga ik even uitleggen. Serieus, ik zit in groep 8. Nee, dat willen serieus mensen weten. Ik zeg dat eigenlijk nooit. Ik heb VWO gedaan, niet dit jaar, maar het jaar ervoor. Ik heb per jaar een verkeerde studie gekozen. Maar nu ga ik beginnen aan de studie werktuig bouwkunde aan de TU in Delft. En ik heb er fucking zin in. Dus ja, dat wordt cool. Max wil dat ik een Van Persie... kut auto. Max wil dat ik een Van Persie kopbal in het water doe. Let's do this.
veel van de hond. Kan je in het water zwemmen springen? Kan je in het water springen zonder nat te worden? Nee. Plet een banaan. Spring in het zwembad en beland op je buik. Ik zweer het, deze vraag werd 25 keer gesteld. Mensen, jullie willen me allemaal pijn hebben zien lijden, maar dat ga ik niet doen. Fuck this. Oké, slecht idee. Maar ik beschermde mezelf nog met dat luchtkussen. Geef je eigen een smackcam. Wat is dit licht, joh? Hosanna. Geef je eigen een smackcam is de vraag. Let's go. Smackcam. Nice. Is wat hangt hier? 6.5 hours later. Fuck man, je moet nooit smacken doen. Je wordt er echt kapot vies van. Nee, je zit, ik zweer het, een uur. Fatality. Melissa T zit onder het ei. Nee. Oh nee, ouwe. Fuck dit. Mijn hele statief zit onder het ei. Kut, jong. Gadver de gadver. Gaat hij ook onder het ei? Ja. Ja, joh. Het zit gewoon zitten schil achter je oor. Ja. Ah, wat verdamme. Zeg met je neus dicht. Nee. Matti, hoe oud en lang ben je? Ik ben 19 en ik ben 1,84 lang. Waarom heet je Matti As en geen Matti? Ik heet allebei niet zo. Ik heet zo. Nee. Nee. Favoriete kinderprogramma? Somsan en Gort. Hoe is de band tussen jou en dat broertje daar? Ik denk dat de band tussen mij en mijn broertje over het algemeen best wel goed. Oké. Spring op je buik in het zwembad. Je denkt toch niet dat ik dat nog een keer ga doen? Met... Dat slaat toch nergens op dat ik dat twee keer zou gaan doen in één video? Dat is toch... En nog steeds heb ik mezelf beschermd met die band, hè? Oi. Volgende vraag is van Seth. Bergenvoet in het zwembad op je platte. Auw. Als er een dwerg van met een scheermes naar je toe komt en vraagt: mag ik de middelste stuk van uw haar van voor naar achter kaal scheren voor 1 miljoen euro, maar het groeit nooit meer terug en je geeft geen pet of pruik op je hoofd? Zou je dan ja zeggen? Nee. Nee. Mijn kapsel is heilig. En dat waren de vragen voor deze keer. Super fucking thanks voor 30.000 abonnees. Ik zou er een met 20.000 doen, het is naar 30.000 gegaan. Wil je nou dat ik dit doe bij elke 10.000 abonnees die ik haal, dus bij 40.000 weer, dan moet je even een blauw duimpje achterlaten. Laten we gewoon echt een keer voor insane veel likes gaan. Kom op 3.000 op je bakkes. Het zou toch fucking vet zijn een keer. En ja, tot ziens. Ciao. Ben je zo gedankt?